Goedemiddag allemaal. Welkom bij ik denk het vijfde webinar van Shinshoku. Ik ben een beetje de tel kwijt. Vandaag gaan we het hebben over een casus, een case uit de metaalhoek. Vandaar ook de titel van het webinar, traceerbaarheid in de metaalworkshop. En de titel van de casus is de accessoire casus. Ja, nogmaals, welkom iedereen. En dat geldt ook voor degenen die dit later op YouTube terugkrijgen. Want net als altijd komt de video in de loop van deze week ook beschikbaar op ons YouTube kanaal. Goed, de accessoire casus is zoals gezegd een verhaal uit de hoek van metaalbewerking, metaalwerkplaatsen. Niet heel toevallig, want ik ben vorige week op bezoek geweest bij een metaalwerkplaats en bij de Metaalunie. En daar kwamen eigenlijk een aantal onderwerpen die in dit verhaal zitten, kwamen ook gewoon aan bod. Dus laten we het ook maar in het webinar daarover hebben. De casus is een voorbeeld van een project wat wij gedaan hebben een aantal jaren geleden. Niet in Nederland, maar in Italië. En we mogen helaas geen foto's en namen gebruiken, maar dat neemt niet weg dat we geanonimiseerd toch kunnen vertellen wat we daar gezien en gedaan hebben. Het gaat om een metaalwerkplaats in Italië, vlakbij Florence. En die metaalwerkplaats die levert alle metalen accessoires, produceert alle metalen accessoires voor meer dan 20 grote modewerken. Dat is best een moeilijk woord. Oké, voor 20 grote modemerken. Het is Florence, dus dan moet je denken aan Prada, Gucci, Fendi, dat soort merken. Nou, die verkopen heel veel kledingstukken, riemen, tassen, noem maar op. Laarzen met metalen ringetjes erop, metalen gespjes erop. En al die duizenden productjes die komen uit deze fabriek, die dus vlakbij Frans ligt. Nou, hun vraag aan ons toen de tijd was, weliswaar in het Italiaans, van, ja, hoe krijgen we ons productieproces nu onder controle? Want we zien dat we vaak te laat zijn met leveren. Dat deels komt omdat de kwaliteit niet altijd klopt en we dingen opnieuw moeten maken. Het komt deels ook omdat we gewoon werk onder handen hebben wat niet op het gewenste moment aan de uitgang van de fabriek verschijnt om verscheept te worden. En we weten niet zo goed waar dat misgaat. Nou, heel even een overzicht geven van hoe de productie daar eruit ziet, heel schematisch. Er ligt een stukje uitbesteed werk, dat staat bovenaan. Dat laat ik vandaag verder even buiten beschouwing, maar daar speelt natuurlijk ook een stukje traceerbaarheid en kwaliteitscontrole. Maar eigenlijk is het in de basis een redelijk standaard metaalworkshop waar we hier over praten. En er is een CNC-afdeling waar dingen gezaagd worden. Die staat daar linksbovenaan het magazijn. Daarnaast wordt er gedraaid, gegraveerd, met een laser in dit geval. Gevibreerd om kleine deeltjes in een mix van een of ander grid te polijsten, zeg maar, grof te polijsten. Als er niet gezaagd of gedraaid wordt, komen we aan de rechterkant van het magazijn, dan wordt er gestanst. Er worden bijvoorbeeld daspelden uit een metalen plaat gestanst. En al die productjes die daaruit komen, die gaan als deelproduct naar het magazijn, om daarna verder afgewerkt te worden en geassembleerd. En dat afwerken en assembleren bestaat in dit geval uit emailleren. Daspeltjes met Italiaanse vlaggetjes erop, daar wordt een gekleurd emaillelaagje opgezet, bijvoorbeeld. Worden dingen gesoldeerd, het speldje aan de daspeld, het onderstukje aan de manchetknopen die ik in de aankondigingsvideo van dit webinar liet zien enkele weken geleden. En daarnaast worden dingen ook gegalvaniseerd. Galvaniseren staat hier in 3 stappen. Hangen, galvaniseren en afhalen. Gaan we daar nog heel even naar terug. Maar het komt eigenlijk op neer dat productjes die in een bak liggen aan een soort van noem het maar stropdassenrekje gehangen worden. Dan door het galvanisatiebad heen gaan. En vervolgens weer daarvan afgehaald moeten worden. Aan het eind van de rit wordt alles gepolijst. Met polijstmachines, met zachte borstels, met harde borstels. Daar zit ook, het is een echt Italiaans familiebedrijf, daar zit ook de eigenaar van de fabriek zelf regelmatig dingetjes te polijsten. En uiteindelijk wordt alles na een kwaliteitscontrole verpakt en verscheept. Eigenlijk niet heel bijzonder in vergelijking met andere metaalwerkplaatsen. Wat op zich gunstig is. Nou, gaan we 1 niveautje hoger en gooien we dat hele productieproces even aan de rechterkant in een blokje productie. Dan zien we dat op richting de markt deze fabriek zich
gepresenteerd via een verkoopsysteem. Daar kunnen klanten bestellingen inleggen. Ze hebben geen ERP-systeem, alleen een verkoop-planningssysteem. Dus alle klantorders gaan meteen een MES-systeem in, een productieplanningssysteem. Vanuit productieplanning wordt gekeken wanneer kunnen we het maken. Wordt een leverdatum voorgesteld, dus dan gaan we weer terug naar het verkoopsysteem. En op basis daarvan worden verzendopdrachten gemaakt voor de verpakkingsafdeling. Parallel daaraan wordt in de achtergrond de hele order vertaald naar bonnen. Dat zal mensen uit het metaal ook niet onbekend zijn. En die bonnen die gaan de werkstations in productie langs en die rapporteren hun voortgang terug. Als iets gereed is, wordt het afgemeld in MES en weet de verpakkingsafdeling die gereedmelding te matchen met een verzendopdracht en wordt alles verstuurd. Dus ook op dat niveau is het proces eigenlijk best helder. Maar natuurlijk gaat het in de praktijk altijd anders. Dus als we even inzoomen op het stukje productie van de deelproducten die het magazijn ingaan, voordat we aan de afwerking beginnen, dan zien we dat eigenlijk al gebeuren. En de stappen na het magazijnproces, het emailleren, galvaniseren enzovoort, geldt eigenlijk hetzelfde voor. Alle producten bestaan uit onderdelen. Die onderdelen die komen uit de CNC of uit het snijden, worden gegraveerd, worden gevibreerd. En elke keer gaan al die productjes, al die manchetknopen, al die ringetjes gaan in bulk van het ene werkstation naar het andere. Dat betekent dat bij elke opdracht een stapel bonnen ligt, waar precies op staat wat elk werkstation moet doen en waarop ze de voortgang aftekenen. Dat is op zich slim. Je krijgt het materiaal binnen op je werkstation. En stel dat je gaat graveren, je krijgt van CNC de ongegraveerde manchetknoopjes binnen of daspijltjes. Op de bon staat, oké, CNC heeft zijn werk gedaan. Wat moet ik bij graveren doen? Je kunt aan de slag. Heel mooi. Dat gaat van station naar station eigenlijk heel erg goed. Afgezien van dat af en toe de papieren kwijtraken en iemand ze opnieuw moet printen. En dan maar moet hopen dat alle voorgaande stations inderdaad hun werk hebben gedaan. Daarnaast, en er staat een toetsenbordje in het midden. Daarnaast hangen er schermen in de fabriek. Waarop operators geacht worden als ze iets afmelden of iets gedaan hebben, dat ook daar te rapporteren. Nou, je ziet dat bij elke doorgifte van materiaal worden keurig de bonnen doorgegeven. En 1 of 2 keer per dag gaat elke operator even achter dat scherm zitten om te vertellen wat hij gedaan heeft. Op het moment dat al het materiaal wat ze gemaakt hebben in het magazijn ligt, kloppen dus de bonnen. Maar is het maar de vraag of het MES-systeem, het planningssysteem, op dat moment al weet waar al die opdrachten gebleven zijn. En wat de status is. Het kan best zijn dat iemand pas ze werken dat tot 7 uur, dat iemand om 6:30 achter de computer gaat zitten en invoert wat hij die dag gedaan heeft. Dan weet je tot dat moment in MES niet waar een product gebleven is. Nou, dat is heel vervelend natuurlijk, want iemand, moet ik heel even terug, iemand moet ergens die order afmelden vanuit het MES-systeem om hem verpakt te krijgen. Die persoon die zit vooral te kijken naar wat gebeurt er met die order. Dus die pakt de output van de operators die ingetypt is in de computer. En die probeert dat te matchen met de voorraad in het magazijn. Daar heeft hij 2 problemen. Eén is dat die voorraad in het magazijn die staat in een Excel-sheet en niet in het MES-systeem. En 2, het MES-systeem is niet altijd bijgewerkt. Dus het wordt al lastig om te vinden waar is mijn work in progress, waar zijn mijn deelproducten en wat is de status van mijn order daar. Ja. Met als gevolg dat we heel vaak moeten melden van ja, we zijn te laat met onze order, we gaan hem snel leveren meneer Paden, maar we weten niet precies wanneer. Is een beetje afhankelijk van wanneer het materiaal onze fabriek uit komt rollen. Nou, dat wil je natuurlijk niet. Lang verhaal kort. Opdrachten die in uitvoering zijn worden vergezeld van een papieren voortgangsmelding. Die leidt niet tot centraal overzicht. En het invullen van de informatie op de schermen, omdat het maar 1 of 2 keer per dag gebeurt, leidt ook niet tot dat centrale overzicht. Met als gevolg dat we te laat zijn met onze orders, omdat we stomweg niet weten wat de voortgang is en daarop dus ook niet kunnen bijsturen. Dat was het verhaal dat we daar te horen kregen. Nou, om nog even te toetsen of we het goed begrepen hebben, hebben we een aantal vragen gesteld daar. En volgens aan de productiemanager, nou, hoeveel orders zijn er nu parallel in behandeling in deze werkplaats? En als we een goede oplossing willen maken, dan moeten we daar ook een beetje beeld bij hebben. Dus op dit moment of op elk moment, hoeveel orders zijn er in behandeling? Nou, zijn schatting was, ik denk tussen de 20 en 50. Toen zijn we door de fabriek gaan lopen.
En toen kwamen we samen op basis van het tellen van de stapels papier, kwamen we eigenlijk tot een heel andere conclusie, een heel ander getal. Het waren er 325. Nou, je kunt je voorstellen in het proces wat ik net beschreven heb, als je met de hand de bonnen bijwerkt, ze af en toe opnieuw moet printen omdat ze kwijt zijn of onleesbaar zijn geworden. En maar 1 of 2 keer per dag van elk station een update krijgt van wat ze nu werkelijk gedaan hebben met welke order. Dat die 325 orders inderdaad niet op tijd en met de juiste kwaliteit altijd de fabriek uit zullen komen. Niemand weet waar ze zijn, letterlijk in dit geval. Niemand wist zelfs hoeveel het er waren. Een andere vraag die bij ons opkwam. Goh, we zijn in jullie work in progress, jullie deelproductenmagazijn. Zien we dat er ook heel vaak onderdelen, houdertjes van manchetknopen, bepaalde ringetjes, de basisuitvoering van de dagspeltjes, dat daar veel meer in voorraad is dan wat op de productieorder staat. En dat er eigenlijk heel weinig mee gedaan wordt. Ja, dat komt omdat met name bij CNC vullen we regelmatig, dat doet de operator dan zelf, vult regelmatig de opdracht aan tot de capaciteit van de machine. Dus bij wijze van spreken, als je een machine heeft die 500 manchetknopen kan snijden in een gegeven tijd, dan vindt hij het zonde om er 300 te maken. Dus dan maakt hij er gewoon 500. En die 200 extra, die gaan dan het magazijn in. Ja, die komen in de voorraad terecht, maar er is geen enkel administratie in het messysteem, in het planningssysteem of in het magazijnsysteem dat zegt van, goh, deze zijn te veel geproduceerd. Dus er gaat geen alarmbel rinkelen en daarmee is er ook geen aanleiding, geen trigger om te zeggen van, nou weet je wat, laten we de volgende opdracht van dit product of een vergelijkbaar product eerst die voorraad opmaken, zodat we niet onnodig materiaal verbruiken en onnodig produceren. Er zijn twee kanten aan het verhaal. Je kunt je machine aanvullen tot de maximum capaciteit, maar dan probeer je te produceren te veel. Je kunt ook zeggen van nou, ik gebruik die voorraad die ik te veel produceer later in een andere order. Met als risico dat je nog kleinere opdrachtjes moet gaan maken. Dan moet je een balans in vinden. Maar dan heb je eerst die trigger nodig van hoe gaan we dit doen. Nou, dan de laatste. Hoe voorkom je nou dat je bij verzending te weinig producten hebt om te versturen? Als je Prada 1000 manchetknopen bestelt, dan wil ze er geen 998 of 500 krijgen. Ja, dus dan hebben we een afsluitende kwaliteitscontrole. En die afsluitende kwaliteitscontrole die doen we helemaal aan het einde van productie. En als we daar zien dat producten niet goed zijn, dan maken we een kleine serie opnieuw. Dat betekent wel dat de levering, die soms al laat is, nog meer verlaat wordt. En wat we zien is dat met name een probleem is bij het stanzen. Omdat daar vaak toch het stanzen, de matrijs net niet goed erop gaat en artikeltjes, productjes niet helemaal compleet zijn. Of beschadigd. Oké. Met die gedachte in de hand hebben we een voorstel gemaakt waarbij we zeiden van nou, we moeten eigenlijk van dat papier af. Dat wilde de productiemanager graag ook. Dat zou eigenlijk allemaal digitaal moeten worden. Nou, ik heb hier MES staan voor het planningssysteem. Ze hadden een MES-systeem wat ooit doorontwikkeld was uit een CAD-CAM systeem in de jaren 80. Dus het was echt een product wat al 30 jaar meeging. Dat hebben ze in de loop van dit proces vervangen door een ander MES-systeem. Je kunt daar ook iets anders neerzetten. Een maatwerkplanningssysteem of tegenwoordig een centrale bron van data, een unified namespace. Maar dat gaat voor vandaag even te ver. Dus ik heb daar gewoon MES laten staan. Maar we hebben via dat MES-systeem alles gedigitaliseerd. Dus wat we gedaan hebben is het papier eruit. En er zit nog wel iets op de bak, dat gaan we straks zien, om te zorgen dat we het materiaal door de fabriek kunnen traceren. Maar alle voortgang wordt gedigitaliseerd, alle voortgangsrapportage wordt gedigitaliseerd. Ik heb hier nog een toetsenbordje staan. We zullen straks zien dat dat geen handwerk meer is, maar dat ook dat geautomatiseerd is, het typewerk. Maar na elke stap, na elke productie van een hoeveelheid producten wordt nu automatisch gerapporteerd aan MES wat de voortgang is. En als het MES-systeem ziet dat het te langzaam gaat, of te snel, of dat er iets ontbreekt, of dat er bij tussentijdse kwaliteitscontroles producten afgevallen zijn, wordt de planning aangepast, zodat de operator op zijn scherm meteen kan zien in zijn nieuwe planning wat het volgende is wat hij moet gaan doen. Het kan bij wijze van spreken zijn dat 100 manchetknopjes afgekeurd worden omdat er ergens iets misgegaan is.
krijg je in zijn nieuwe planning te zien van nou, maak eerst even die 100 nieuwe manchetknoopjes voordat je aan de volgende opdracht begint. Hetzelfde geldt voor graveren, hetzelfde geldt voor vibreren, hetzelfde geldt ook voor alle nabewerkingen die na het work-in-progress magazijn komen. Dus het emailleren en noem maar op. Als je dit doet, dan heb je tijdens productie continu in je messysteem overzicht van hey, waar zijn mijn producten en wat gebeurt ermee. In het magazijn, als het daar aankomt, weet je precies wat daar binnenkomt en wat daar aan voorraad ligt. Ook daar kun je een nieuwe planning maken voor de vervolgstappen. En je kunt vanuit het messysteem ook een rapportage draaien waarin je kunt zien hoeveel orders heb ik met welke voortgang en welke voorraad heb ik in het magazijn. En je kunt al veel eerder in het proces aan de bel trekken als je ziet dat iets vertraagd gaat worden. Zelfs zoveel eerder dat je het intern kunt oplossen zonder dat de klant het ooit hoeft te merken. Kort gezegd, alle bonnen worden digitaal, geen papier meer, afgezien van iets wat de bak met productjes identificeert, dat gaan we zo meteen zien. De schermen die zijn er al, die werden alleen verkeerd gebruikt. Die kunnen ze nu nog steeds gebruiken om correcties te maken op de voortgang en om te kijken wat de volgende opdracht is. En dat doen ze nu na elke opdracht in plaats van 2 keer per dag. En ja, alle voortgangen in de vorm van orderstatus, geproduceerde producten en afkeur is nu gewoon overal beschikbaar waar dat nodig is. Nou, hoe hebben we dat gedaan? Nou, je kan je voorstellen als je 1000 manchetknopen gaat maken, dat je die niet allemaal bij elke bewerking één voor één wilt binnenhalen en één voor één wilt testen of bewerken. Nou, die lagen gelukkig al in bakjes. En wat we gedaan hebben om het als onderdeel van het traceerbaar maken, is aan elke bak een RFID-code gehangen. Zoals nu bij CNC of bij stansen of bij zagen de eerste stap in het productieproces gedaan wordt. Dan wordt een bak gekoppeld aan een opdracht. Alle artikeltjes die bij die opdracht horen komen in die bak terecht. En die bak die gaat van werkstation naar werkstation. En dat betekent dat je in het magazijn, maar ook op elk werkstation en bij de tussenbuffers tussen de werkstations, de work-in-progress locaties, dat je precies kunt zien welke bak binnenkomt, welke bak uitgaat. Dat scheelt een stukje typewerk. Dan op het moment dat een order gekoppeld is aan een bak en die bak komt bij een werkstation aan, weet het messysteem meteen van oké, die bak is nu daar aangekomen, dus daar zijn ze mee bezig. En aan het eind krijgt hij een afmelding en weet hij oké, hij is op weg naar het volgende station. En waarschijnlijk is die meteen gekoppeld aan een aankomstsignalering bij het magazijn of bij een van de work-in-progress opslagen. Daarmee wordt elke bak met product helemaal traceerbaar. Ja, natuurlijk nog wel 2 uitdagingen. Eentje is dat een heleboel producten toch niet uit één deelproduct bestaan. Het heet niet voor niks deelproducten. De gesp van een riem bijvoorbeeld heb ik daar geleerd. Een Fendi riem in dit geval. Wat op zich op het moment dat je maar je broek koppelt een heel simpel ding is. Blijkt uit 17 onderdelen te bestaan. Die apart gemaakt worden. En aan het eind geassembleerd. Nou, als we de koppeling tussen de RFID's en de orders maken. Dan kunnen we ook de koppeling maken tussen de deelorders voor de ringen, voor de gespjes, voor de pinnen, voor de schroefjes. En zorgen dat ze op het juiste moment in het proces bij assemblage weer bij elkaar komen. Als je dat doet, je splitst de order op. Ik heb bijvoorbeeld 3 onderdelen zoals hier een plaatje staat. Ergens komen ze weer bij elkaar. En het werkstation waar er een product van gemaakt moet worden aan de rechterkant. Staat gewoon te wachten tot in het messysteem duidelijk is van nou, alle bakken die ik nodig heb om deze assemblage te doen, die zijn nu binnen. Dan ga ik het doen. En pas op dat moment gaat die bak uit. Heel simpel. Tweede probleem, en dat is een vervelendere. Als ik 1000 manchetknopen moet maken, ga ik die dan na elke bewerking met de hand tellen. Dat is een beetje vervelend natuurlijk. 325 opdrachten in progress, 1000 producten per order of deelproducten. Dat wordt één groot telraam, dus dat doen we niet. Wat we daar bedacht hebben is van nou, we weten vanuit de bill of materials, die zat ook in die papierstapel die rondgestuurd werd, weten we wat voor materiaal het is, we weten hoe groot het is, we weten hoeveel het weegt. En als we dat niet weten, dan gaan we zorgen dat we het weten. En we zetten een simpele digitale weegschaal bij elk station. Maar wat je dan kunt doen, komt een bakje aan met 1000 manchetknopen, je zet het op de weegschaal, de RFID wordt gescand en je kunt meteen zien, dan zitten er inderdaad 1000 in of zijn het er misschien 800. Er zit één kleine uitdaging aan natuurlijk. Als we na die bewerkingen die ik elke keer laat zien,
het snijden, het graveren, het polijsten, of het vibreren, sorry. Ja, verandert het gewicht van die dingen natuurlijk een beetje. En in de nabewerking ook. Ga je emailleren, komt er een beetje gewicht bij. Ga je galvaniseren, komt er een beetje gewicht bij. Ga je graveren of polijsten, ja, dan gaat er misschien wel een beetje gewicht van af. Nou, met een beetje rekenwerk en een paar trucjes is ook dat wel oplosbaar. Dus dit principe van gewicht kennen, wegen en RFID's kennen, maakt dat we niet alleen op orderniveau, maar ook op aantal producten alvast kunnen zien wat er nu gebeurt in de fabriek. Met ja, een relatief simpele oplossing. En je pakt het gewicht, je deelt het aantal, of door het gewicht van één product en je weet hoeveel je er onder handen hebt. Nou noemde ik net stanzen. En bij stanzen was het verhaal dat er toch best veel afkeur was. Dus wat we daar zagen is een grote stansmachine. Daar gaat een grote metalen plaat in, van de hol vaak. En er worden daspelden of andere platte dingen uitgestanst. En die worden vervolgens uit de plaat gehaald en op kwaliteit gecontroleerd door een persoon. Dus er zit iemand aan een tafeltje, die krijgt zo'n plaat voor zich. Er zijn vaak formaat halve meter bij een halve meter. Of 70 bij 70 misschien. Die drukken of knippen de daspeltjes eruit. Zijn ze goed, dan gaan ze in een bak met goed product. Zijn ze fout, dan gaan ze in een bak met fout product. Maar ja, als je wil weten hoeveel afkeur je hebt en op tijd de opdracht wil geven om opnieuw te stanzen in dit geval, moet je wel weten hoeveel er afgekeurd wordt. En die persoon die gaat niet de hele dag ook weer uit zijn hoofd zitten tellen hoeveel dat er zijn. En turven op papier is onnauwkeurig en kost meer tijd dan je wilt. Je wilt de mensen gewoon doorsorteren. Nou, we hebben toen een oplossing voor bedacht met een inductiering. We proberen een inductiering te maken door kleine inductiesensoren in een ring aan elkaar te zetten. Uiteindelijk kun je het ook veel simpeler doen door gewoon een 5 centimeter, 50 mm inductiesensor te kopen. En in dit geval, als de productjes klein genoeg zijn, daar gewoon een trechter boven te zetten. En dan gooit de persoon die aan het knippen is, die gooit het goede daspeldje in de ene trechter, het foute daspeldje in de andere trechter. En die ring die detecteert elke keer, oh, er komt iets langs, dan loopt mijn tellertje op. Alternatief, maar dat werkt niet zo goed in metaal, omdat het ook andere dingen dan metaal detecteert, is een licht schermpje neerzetten. Als het product klein is, klein genoeg voor de inductiering, dan is dat de beste oplossing. Daar hebben we hier ook voor gekozen. En natuurlijk kun je met de weegschaal erbij kun je het gewicht nog een keer extra controleren. Nou, al met al hebben we door deze aanpassingen, die relatief simpel zijn. Ja, goed, het MES-systeem stond er al. En we hebben wat koppelingen gemaakt en wat sensoren toegevoegd. De schermen werden ook al vanuit MES aangestuurd. Met eigenlijk als resultaat dat we minder papier gebruiken. En de instructies toch overal beschikbaar hebben op het scherm. Daardoor hebben we meer zicht op wat er moet gebeuren. En op het moment dat we terug gaan rapporteren, kunnen we ook precies laten zien, oké, dit moest gedaan worden, is gedaan. Dit moest geproduceerd worden, ligt nu in voorraad. En dat verkleint het aantal vertragingen aan het eind van de productielijn. En we kunnen nog steeds een vertraging halverwege hebben, maar doordat we die volledige statusreportage hebben, weet de productiemanager nu meteen van, oké, wacht, ik leg een nieuwe order in voor het aanvullen van wat ontbreekt. En dat zetten we vooraan of relatief vooraan in de planning. Op langere termijn leidt dit ook tot meer zicht op waar de afkeur vandaan komt en dus ook de vermindering daarvan. Wat we zien in dit voorbeeld, maar ook in andere omgevingen waarin data verzameld gaat worden en dingen geautomatiseerd worden. Hoe meer data je verzamelt, hoe meer ideeën er ontstaan en hoe meer inzicht er ontstaat in hoe kunnen we die data gebruiken. In eerste instantie was hier de vraag, we willen gewoon eerder weten hoeveel afkeur we hebben. Nu kunnen ze ook per werkstation gaan kijken hoeveel afkeur er vandaan komt. En gaan kijken van, waarom komt er daar meer afkeur vandaan dan daar? Moeten we misschien het bewerkingsproces daar gaan aanpassen? We hebben ook minder WIP, minder work in progress voorraad. Enerzijds stomweg omdat de operators de opdracht hebben gekregen om niet meer tot de maximale capaciteit van de machine te vullen. Aan de andere kant, omdat als je beter gaat plannen en meer inzicht krijgt op wat er in je fabriek speelt, je ook gewoon orders kunt combineren, zodat je in plaats van 200 machetknopen extra te produceren voor één order, je er 300 voor één order kunt maken
En omdat de basis relatief gelijk is, 200 voor de volgende order. Daarnaast hebben we ook minder opdrachten tegelijk in de fabriek. Dat is niet zozeer een gevolg van het digitaliseren, maar wel van het gebruik van de informatie die daaruit terugkomt weer. Doordat er meer voortgang zichtbaar wordt, is het ook minder aantrekkelijk, laten we het zo maar noemen, voor de mensen vooraan in het proces, dus bij CNC en bij zagen, om alvast materiaal voor de volgende order de fabriek in te sturen. Want ik heb het niet benoemd, maar wat we daar zagen was op enig moment dat CNC had niks te doen. Dan gaan we vast de volgende 3 opdrachten in de machine gooien. Gingen die volgende 3 opdrachten eruit. Met als gevolg dat bij graveren het werk zich opstapelt. Een klassiek probleem in alle fabrikage. Work in progress wat zich opstapelt, betekent dat je ergens een bottleneck creëert. En ja, dat was eigenlijk de hoofdreden dat er 325 opdrachten tegelijk in gang gezet werden. Of in gang waren. Dus het is allemaal op korte termijn en ook op langere termijn oplossingen die voortkomen uit stomweg de data verzamelen, wat op papier staat in de computer zetten. Niet met de hand 2 keer per dag, maar na elke opdracht en zoveel mogelijk geautomatiseerd. Waardoor het allemaal een stuk soepeler loopt nu daar. Oh, dat was het verkeerde knopje. Nog een paar zijsprongetjes, want er was natuurlijk meer dan dit. Ik spring heel even terug naar het begin als dat mag van jullie. En anders doe ik het ook. Kijk, we hebben een productielijn met 3 voorbewerkingen. 4 als je het standaard meeneemt. 5 als je het CNC-zagen meeneemt. En een x-aantal nabewerkingen. Ik heb alleen het voortraject draaien, graveren, verberen heb ik nu als voorbeeld gebruikt. Met het stanzen voor de afkeur. Maar ook in die andere afdelingen hebben we natuurlijk nog wat zaken moeten oplossen. Alleen die waren voor het grote verhaal niet zo interessant. Dus die ga ik nu even heel beknopt uitleggen. Galvaniseren. Nou, materiaal komt binnen een bak. Maar dat gaat door een aantal vloeistoffen heen in een galvaniseerstraat, zeg maar. Waar 5 grote bakken met verschillende vloeistoffen. En al die productjes die moeten daar doorheen. Nou, daarvoor wilden ze aan rekken hangen. Een beetje vergelijkbaar met de kledingrekken die je hier aan de rechterkant ziet. Ze zagen er in de praktijk iets anders uit. Dus wat daar moet gebeuren is, die artikeltjes moeten uit de bak. Die moeten aan die rekken gehangen worden. En aan het eind van het project moet je zorgen dat je nog steeds weet waar die batch, die groep van producten gebleven is. Dus we hebben iets moeten bedenken om te zorgen dat de order die gekoppeld was aan de RFID van de bak, traceerbaar bleef door de galvanisatiebak heen. Nou, eigenlijk een heel simpele oplossing. De bak die geleegd wordt, wordt aan de andere kant van de lijn neergezet. Daar kunnen we op RFID controleren dat het een goede bak is. En de stofjes, of dus de productjes, die gaan aan de hangers door de bak heen. En die komen in dezelfde volgorde als de bakken, komen ze daar aan. Dat was uiteindelijk simpeler dan nog een extra RFID aan de hanger hangen en ook die aan de order koppelen. Een andere die heel moeilijk was en die veel minder belangrijk werd omdat we minder voorraad kregen, met name minder work-in-progress voorraad. We hebben gekeken naar een Bluetooth gebaseerde oplossing om in plaats van met RFID's de bakken ook in 3D traceerbaar te maken. Ja, Bluetooth heeft een iets groter bereik in aantal meters dan RFID. RFID zit op 30 centimeter, Bluetooth zit op 30 meter. Als je met Bluetooth 3D-sensoren gaat werken, dan zou je kunnen detecteren dat een bakje met manchetknopen 4 meter naar links, 3 meter boven de grond staat en dus in rekje 1C, bij wijze van spreken. Dat was heel moeilijk. Het was niet kosteneffectief omdat de voorraad sowieso omlaag ging door de andere wijzigingen. Dus dat hebben we niet doorgevoerd, maar dat was ook nog een mogelijkheid geweest. Even kijken hoe het met mijn tijd zit. Oké. Nou, eindconclusie van de productiemanager hier. Centraal beschikbaar maken van data over onze productie, onze voortgang en onze voorraad. Gaf ons het inzicht dat we nodig hadden om ons proces en onze kwaliteit beter onder controle te krijgen. Nou, een mooi compliment kun je niet krijgen, dus daar waren we heel blij mee. En misschien hebben we het te goed gedaan, want we zitten nog steeds te wachten op de volgende opdracht van deze klant. Maar die was ook wel aardig geholpen met wat we hier gedaan hebben. Oké, daarmee zeg ik dank voor uw aandacht. Ik zie in de chat dat er geen vragen gesteld zijn. Dat kan ook na afloop nog, alleen we moeten echt om 1:15 stoppen. Dus als er nog vragen zijn, dan
mag je altijd stellen door een mail te sturen aan info@shinchoku.eu. En voor wie geïnteresseerd is om een keer verder te praten over wat wij doen en hoe wij tegen data en AI en procesverbetering aan fabrieken aankijken. Er is ook een mogelijkheid om gewoon een Teams-afspraak of een Zoom-afspraak van 30 minuten te plannen via de link hieronder aan de slide. Nou, ik wens je verder een fijne dag en hopelijk tot ziens.